Ja, ik zat er klaar voor. Ja, en jullie ook natuurlijk. Want, ja, Slachter, die kwam dan op bezoek bij de Marcel en de Gijs. En als je dat een beetje gevolgd hebt de afgelopen jaren, want we hebben het al, het is begonnen ergens in midden 21, dus hebben ze al bonje met elkaar. Ja, die Slachter met de Marcel en de Gijs. Ja, en ik zal even, als je dat nou niet gevolgd hebt, hè, nou, dan ga ik jullie eventjes even bijpraten. Nou, let op. Dus er was een tv-actie en toen had hij zich een beetje aangesteld, geloof ik, die Slachter. Dat vonden zij dan, Marcel en Gijs, die vonden dat een beetje volksmennen. En toen werd hij boos, die Slachter, want die zou bij hun in de uitzending komen. En die zei, ik kom niet meer. Nou, en dat gaf scheve gezichten. En die Slachter die zei van, ja, maar ik ga niet naar een programmaatje waar ze mensen afzeiken. Daar heb ik helemaal geen zin in. En hij was steeds aan de beurt in hun programma. Elke keer werd hij aangepakt en elke keer kreeg hij een sneer. En altijd was Slachter aan de beurt. En vooral omdat die Slachter overal maar op tv was. Elke talkshow, overal zat hij. En je kon die tv niet aanzetten of je zag die Slachter. Dus toen zei die Gijs daarover, hij leidt aan wanen en illusies. Ja, en die is niet meer van de tv af te slaan. Dat zei de Gijs over Slachter. Nou, en toen zei de Marcel nog een keertje dat ze wilden hem helemaal nooit meer in hun programma zien. En hij zei, blijf weg man, blijf weg met je badinerende praat. Oké, toen was de toon gezet. Ja, en toen kwam de Slachter terug en die zei, ja, maar er kijkt toch geen hond naar dat programma. Het zijn gewoon een paar sukkels over de Marcel en de Gijs. Nou, ja, lekker. Maar daarmee was de Slachter nog niet klaar. Want toen zei hij, nou ja, ik wens ze veel succes bij SBS, maar het is voor mij een reden om lekker vroeg naar bed te gaan. En toen zei hij nog even over de Gijs. Toen zei hij, als die doodgaat, die Gijs, dan maken ze slaappillen van hem. Nou, en met die wetenschap. Ja, ik dacht bij mezelf, nou, daar gaan we dan, hè. Dat wordt historische televisie. Ja, nou, daar gaan we gewoon vol erin. Gestrekt been en we gaan knallen. En wat moet je nou? Kom maar op dan. En Slachter ook. En zij ook, want nou goed, met de Marcel en alles, nou, dan gaan we dan. En wat zagen we, vrienden? Wat hebben we daar nou gezien? Helemaal niks. Helemaal nada van die, geen moer. Dat is ongelooflijk. Daar werden alleen maar zoete broodjes gebakken, beste vrienden. Ja, dat was helemaal, ja, gewoon, oh hallo, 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 heel eventjes ging het erover en dat was het dan. En verder, helemaal, nee, jongen, jongen, dan ben je dus de Marcel en de Gijs, zo geraamd, we zijn vooruitstrevend, een beetje links, we zijn heel kritisch, we schoppen overal tegenaan en we conformeren ons niet aan mainstream en noem het allemaal maar op. Nee, we zijn heel erg onafhankelijk. Afhankelijk en apart. Nou, en daar blijft dan niks van over, vrienden. Dan gaan we daar gewoon goze matras doen. Lekker mee zitten slijmen. Ons kent ons. En oh, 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 met die Jan Slachter. En dan is daar dus helemaal van dat zogenaamde, kijk, ons is anders zijn, is dan helemaal niks over. Dan zijn het gewoon een stelletje laffe jongetjes die niet die Slachter durven aan te pakken. Nee, dat zou, vrienden, dat zou de Johan niet zijn overkomen.